We zijn op Texel aangekomen bij de beroemde Slufter. Het is het bekendste natuurgebied van het eiland en staat in directe verbinding met de Noordzee. We gaan op weg om de zee te bereiken. Vanaf de zanddijk hebben we een mooi gezicht over het gebied dat vol staat met bijzondere zoutminnende planten. Via een gat in de duinen stroomt de Slufter bij extreem hoog water vol. Bij gewoon hoog water stroomt het zeewater de kreken in. We struinen door deze kwelder om zo de Sluftermond te bereiken. Op deze plek zien we het zeewater de Sluftervallei in- en uitstromen, waardoor een uniek gebied ontstaat. Helaas brengt de vloedstroom veel slip mee, waardoor de Sluftermond langzaam ophoogt. Tegenwoordig kan je deze bij app al oversteken. Straks blijft daar slechts een duinvallei over en gaat het bijzondere karakter van de Slufter verloren. Laten we de Sluftermond weer openmaken, zodat dit zeldzame gebied behouden blijft. En veel mensen kunnen genieten van de natuur in dit deel van het eiland Texel.